Leuk dat je kijkt naar een nieuwe dag of een nieuwe video, weet ik dus niet precies. Het is vandaag zondag 28 juli. En gisteravond zijn wij uit geweest en volgens mij had ik het verteld, maar we gingen echt pas om 10:30, 11:00 gingen we avondeten. Toen gingen we uit. Ik vond het niet heel leuk. Maar Kali vond het wel heel leuk, want het was allemaal Spaanse muziek en hij is natuurlijk Spaans. En ik heb gewoon een hele avond muziek gehoord die ik niet ken. Dus dat was wel minder. Maar als je heel veel zin hebt in deze video, zou ik het heel erg leuk vinden dat je een blauw duimpje omhoog doet en abonneert op mijn kanaal. En het is nu 11:30. We hebben eigenlijk de hele tijd in bed gelegen, want we waren echt een beetje moe en brakkerig of zo. En nu liggen we lekker bij het zwembad. En we hebben hier van die soort kleine hutjes met die grote bedden die heel chill zijn. En ik was gisteren een beetje verbrand, dus ik ga vandaag alleen maar mijn achterkant doen. En ik ga zo meteen heerlijk een boek lezen. En ik lees dus het boek Hoe overleef ik mezelf, maar dan de volwassene versie. En ik vind hem tot nu toe heel makkelijk en leuk lezen. Dus dat ga ik zo meteen verder lezen. Ik ben volgens mij op bladzijde 150 of zo. En ik was de hele vakantie soort van, ik mag niet te snel lezen. Maar ik ga nu lekker tot 200 lezen of 250. Oké, wij liggen nog steeds in het, hoe noem je zoiets? Een soort groot hemelbed is het. Het is inmiddels 5:00. We zijn nog steeds lekker hier aan het liggen. En er is dus een soort, niet een attractiepark, meer een kermis. En daar gaan we straks naartoe. Of we een verhaal maken. Ik ben heel benieuwd. Kijk, het is koud. Hij kan helemaal over die muur springen. Kijk maar. Daar gaat hij. En we gaan nu even een spelletje spelen. Wil je beugen bij me? Of regenwarmen doen? 5? Mm-hmm. 3. Oh, dat is wel heel goed voor mij. Ik had de eerste ronde gewonnen. Waarom heb je deze niet opgenomen, hè? Ja, dat laat ik nu zien. Je had de eerste ronde 4 en nu 5. Toch? Mm-hmm. En ik 3. Je staat aan kop. Wie staat aan kop? Jij. Wie? Jij. Oh. 6. En ik. 9. Weer 9. Oké, wij zijn weer terug op de kamer, want we willen dus samen een TikTok leren, namelijk deze. We gaan die even oefenen. Wat? Dit is een officiële liedje, hè? Ja. Ga je niet een... maar ik doe er gewoon... ik doe het gewoon versnellen. Ik heb me weer klaargemaakt. Ik heb dit topje met dit rokje aan. Het lijkt een jurkje, maar het is dus een topje met een rokje. En wij gaan zo meteen naar Holiday Park, als ik het goed zeg. Het is een soort kermis, maar dan betaal je 1 keer entree en dan mag je overal gratis in. Dus ik ben heel erg benieuwd. We hebben daar al een paar keer langs gereden. Het zag er wel leuk uit. En we waren nu toch best wel vroeg, dus we dachten, nou, we gaan naar... Dat ging maar net goed. Dus we dachten, nou, dan gaan we daar lekker naartoe. Ik ga nu nog alleen heel eventjes mijn haar doen. En daarvoor gaan we misschien nog even een fotootje maken of zo. Jeetje, ik heb echt zulke erg haaruitval. En eigenlijk... Ik was dus gisteren een beetje verbrand. Dus ik heb vandaag geprobeerd om... niet met mijn voorkant in de zon te gaan. Dus ik heb de achterkant gezond. Alleen
Je verbrandt hier zo snel, het is echt niet normaal. Dus ik zit de hele tijd met factor 50. Nou, ik ga nog even dit afmaken van mijn haar. En dan gaan we er denk ik vandoor. Zo. En misschien gaan we zo meteen ook even die TikTok opnemen. Want we hadden dus een TikTok-dansje geoefend samen. Kijk. Oké, we gaan nu naar het park lopen en we hebben dus die TikTok opgenomen. Iets leuks, toch? Ja. Nou, we zien al het reuzenrad. En we horen heel veel gegil. Ik heb echt een top outfit aan met een toptas voor een kermis. But I love it. Volgens mij is het ook zo'n soort booster dingetje. Het was 13 euro per persoon. Kom, we gaan even naar aan. Oké, we gaan eerst in de achtbaan. Ik ben benieuwd. Wat wel leuk is. Ja? Ja. Oh, er kunnen best wel mensen tegelijk in. Kijk maar. 8. Nee. 12 zelfs. Nou, daar gaan we. Het is wel veilig. Nee. Ik wou net zeggen. Ik ben heel benieuwd. Heb je er zin in? Ik heb ook helemaal zin in. Hoe heet deze? De Skydrop. Ja, kom. Wat is konijnen? Oké, we waren dus in dit piratenschip, maar er zit dus een kooi achterin, dus je kan staan in piratenschip. Ik heb dat nog nooit gezien. Mekoudi heeft het gefilmd, maar die man werd een beetje boos. Ik zal het er wel even tussen stoppen, maar het was wel leuk. Wij hebben even eten gehaald, ik hoop dat jullie me horen. Er is live music. Mekoudi heeft rijst. Er was hier zo'n fotohoekje. En daar kon je dus fotootjes laten maken met een hartje erop. Dus we hebben deze gemaakt. 1 in kleur gekregen en 1 in zwart-wit. Dus dat is wel heel leuk. Voor de herinnering. Voor op de koelkast. We hebben er al 3. Wij zijn weer thuis. En? Wat vond je ervan? Vond je het waard? Schat, ik hoef niet bij. Doe het zelf. Oké. Nou, wij liggen weer in bed. Het was wel echt leuk. Het was 13 euro per persoon.
Dan mocht je naar alle attracties. En er was dus een soort food market. Of hoe noem je zoiets? Een food hall? Ik weet niet hoe je dat noemt. Nou, gewoon allemaal kleine tentjes waar je eten kon halen. Dus burgers. Wat? Gewoon restaurantjes. Ja, maar het heet toch anders? Zo, mijn tanden zijn best wel wit. Ja. Nou ja. Contrasten worden. Dus ja, was eigenlijk wel echt heel erg leuk. En we hebben ook lekker gegeten. Macaulay had dus rijst. En ik had dus een burger genomen. En we zijn daarna nog even in de attractie geweest. En ja, het was niet super groot. Maar ja, het is dus ook 13 euro. En als je naar de kermis gaat in Nederland, betaal je al 13 euro voor één attractie. Maar wij gaan lekker slapen. Zeg nog even, slaap lekker alleen. Slaap lekker. Slaap lekker. Zo, mijn make-up zat echt goed en dan moet ik het er nu afhalen.